Dames en heren, welkom bij Onder Vier Ogen. En vanavond hebben wij hier te gast Ger Jansen. Werkzaam in het ziekenhuis, zanger, entertainer en misschien nog wel veel meer gezichten, Ger. Wie zal het zeggen? Daar komen we misschien gaandeweg het gesprek achter. Dat zou best kunnen, ja. Ger, ik begin even bij heel vroeger. Je bent geboren in Zevenum, Ja. oudste van een gezin met 4 kinderen. Pa Ja. en ma hadden een winkel. Ja. En jij zou die winkel toch gaan overnemen. Ja. Dat was het plan. Dat was het plan, daar werd ook niet naar gevraagd vroeger, hè. Je had dat gewoon maar te doen. En daar bracht je verder ook niks tegen in. Ik heb dat gewoon gedaan, maar het bleek al gauw genoeg dus dat dat helemaal niks voor mij was. En hoe dat oud zag mijn was je vader toen? gelukkig toen ook. Ja, 18. Toen nam je die winkel al over. Nou, over niet, mijn vader begeleidde me daarin, hè. Die was nog steeds in de zaak, maar het was wel de bedoeling dus dat ik dat over zou gaan nemen. Wat voor winkel was dat? Bromfietsen. En witgoed hadden ze vroeger er ook nog bij, ja, heel vroeger dan. Eigenlijk van alles en nog wat. Ja, maar zeker niks voor mij. En waarom was dat niks voor jou? Nee, er kriebelden van alle andere dingen, die kwamen weliswaar toen nog niet uit de verf, maar nee, daar kon ik me niet mee verenigen. Daar wou ik verder niet mijn leven mee door, nee, dat zeker niet. Het werd gelukkig ook wel gauw genoeg begrepen, zoals ik gisteren Dus je ging heel snel weer weg uit die winkel? Ja. Wat heb je in die periode daarna gedaan? Heb ik gewoon wat overbruggingsdingen gedaan. Ik heb bij verschillende firma's gewerkt en die daar indirect wel raakvlakken mee hadden met hetgeen wat ik thuis had gedaan. Maar ik was in ieder geval thuis weg, dat was op dat moment voor mij het meest belangrijke. En uiteindelijk heb ik nog 9 jaar bij de Rijksservice gewerkt, tot mijn 30ste. En dan werd ik destijds ontslagen bij het collectief ontslag, waar 465 indirecten eruit moesten. Ja. En toen ben ik ook echt na gaan denken, wat heb je eigenlijk al die tijd zitten doen? En toen ben ik hele andere wegen ingeslagen. Ja, want je was toen 30, dat zei je net. Toen was ik en toen 30. kwam eigenlijk, zoals je het zelf noemt, Eigenlijk de de totale ommekeer. ommekeer, absoluut. En wat Ja. was die ommekeer dan? Die ommekeer was echt een heel andere richting. Ik zat toen op het administratief eerst te werken, voornamelijk bij de Rijksservice. En ik had altijd een affiniteit tot het medische, het cosmetische, de muziekwereld, ballet, showtoestanden. En daar heb ik ook alle mogelijke opleidingen in gedaan om er verder in te bekwamen. En Dus je bent op je 30ste eigenlijk aan het studeren geslagen. ja. Wat heb je zoal gedaan in opleidingen? Op medisch gebied een heleboel, van medisch secretaris tot doktersassistent. En daar heb ik managementopleidingen gedaan, artsenbezoeker, farmacie, farmacologie en farmacotherapie ben ik aan afgestudeerd. Dat zijn allemaal deelcertificaten eigenlijk. Ja. Maar ik zat toch het liefst in Vellerij eigenlijk zelf, te werken in het ziekenhuis, maar 100 keer gesolliciteerd met 0 op request. Ik Ja, want je wilde graag doktersassistent worden, klopt dat of niet? dat ben ik ook in principe, hè. Daar ben ik voor afgeweerd. Ja. Maar ben je dat ooit geweest hier in het ziekenhuis? In het ziekenhuis niet. Waarom niet? Die kans werd me niet gegeven. Ze zagen me, dat werd ook letterlijk uitgesproken, als een te geprononceerd type eigenlijk binnen een streekziekenhuis Vellerij. En wat vind je daarvan? Of wat vond je daarvan? Ik ben niet zo'n type die ergens tegenaan gaat schoppen. Heb ik toen ook niet gedaan. Maar goed ook van niet, want een paar maanden later werd ik toch opgebeld door het ziekenhuis. Of ik eventueel interesse had om binnen CSA gaan te werken. En CSA is? Centrale Sterilisatie. En dat heb je toen gedaan? Dat heb ik toen gedaan. Het was wel niet helemaal wat me zinde, maar ik dacht nou laat het als opstapje gelden. En ik zit er nou nog, alhoewel de Centrale Sterilisatie is er niet meer, is naar Venlo toe gegaan. Maar we hebben dus nog het opstapje bleek veel definitiever dan alleen het opstapje? Ja, dat is inmiddels bijna 25 jaar geleden, ja. Want hoe lang mag je nog? Een dikke 2 jaar met de verlenging erbij. Mei 2015 ga ik eruit. Jij. Ja. Ik maak even een sprong, want je hebt hele brede interesse. Dat konden we net eigenlijk al horen aan al die opleidingen die je hebt gevolgd. Ja. Een van je passies, mag ik misschien zo wel zeggen, is dat je iets met visagie hebt gedaan. Je bent visagist. Ja, dat is je hebt ook echt in het wereldje van de couturiers gezeten. Ja. Hoe was dat? Dat was wel heel leuk. Maar? Vrij oppervlakkig ook. Wil je dat uitleggen? Het was gewoon, het was hard werken. Je had maar met bepaalde mensen echt een diep en een goed contact. Maar over het algemeen was het gewoon je werk doen. En maar waar zat je dan? Kun je eens wat voorbeelden geven, namen geven misschien? Wat interessant is voor ons om te horen. Ja. Ik zat voor Karl Lagerfeld, Cacharel, Claude Montana en Jacques Pochard. Dat waren in die tijd grote namen. Karl Lagerfeld nog en Cacharel ook wel. En dat waren wel klinkende namen. Ja. En dan werkte je ook met die modellen? Ja. En wat moest je daarmee doen? Ja, opmaken, hè. In fases gewoon. Je zat dan met 4 kappers en 4 visagisten, zat je er op een middag met die grand premières en behandelde de modellen gewoon permanent. Nagelang de mode
volgde, weet je wel. Dat ging op een gegeven moment van gewoon basis naar gala of bruidskleding. Bouwde je die make-up ook op eigenlijk. Hè. Waarom ben je daar niet verder in gegaan? Omdat ik het vrij oppervlakkig vond. Ik vond dat leuk, ik heb ervan genoten op dat moment, maar ik zou het zeker niet mijn leven lang willen doen. Zeker niet. Ik was freelance visagist en ik zou er misschien daar heel ver in kunnen hebben, of iets in kunnen hebben bereiken, maar dat wou ik niet echt. Dan zou ik naar het buitenland moeten, ik zou daar meer tijd aan moeten spenderen. En ik heb dat de eerste jaren dat ik in het ziekenhuis werkte ook nog gedaan, maar je wordt te pas en te onpas gevraagd met die grand premières en dan moest ik daar iets vrij voor vragen, dus dat werkte ook niet en dan kies ik toch voor vastigheid. Had ik niet achter jou gezocht. Ja, toch wel. Ik heb ook zeker wel een serieuze kant hoor. Dat verwachten de meesten niet van mij. Dan kies ik toch voor het vaste. Ja, die vastigheid. Andere vraag, want ja, ook weer over die brede interesses. Ja. Men kent jou in verrheid tegenwoordig ook als zanger. Ja. Hoe ben je daarin in terechtgekomen, in dat wereldje? Het is, dat zal wel de kriebels zijn die ik in het bloed heb. Want hoe lang doe je dat? Nou, ik denk een jaar of 7, 8 geleden werd ik voor de eerste keer gevraagd voor Venray Muzikaal Totaal. Dat is eigenlijk nog niet zo lang geleden. Nee, eigenlijk niet. Maar ik had natuurlijk her en der wel eens een paar nummers gezongen. Eigenlijk begon dat bij de Bonte Koe. Vonden ze van, kom op toe, ik ga mee met de Duitse avond. Een paar Duitse nummers met bibberen en bangen. Maar ik kreeg er toch wel een beetje plezier in. Ik breidde mijn repertoire uit. En op een gegeven moment kennen we toch al wat mensen en situaties. Zo werd ik ook uitgenodigd voor Venray Totaal. En dan stond ik echt voor een heel groot publiek dus. En vanaf toen is dat zo'n beetje gaan groeien. Ik denk dat mensen gedacht hebben van, dat is eigenlijk ook wel leuk. Die kunnen we ook wel eens vragen. Zo is het eigenlijk gekomen, ja. Ja, want als ik aan jou denk, aan je optredens, dan denk ik ook altijd aan het klappertje wat je bij je hebt. Dat heb je nog steeds bij je volgens mij. Dat heb ik nog steeds bij me. Waarom? Ja, waarom? Ik ben in wezen een heel onzeker mens, absoluut. En ik heb het wel eens gedaan dat ik gewoon ergens opgetreden heb, een half uur, 3 kwartier achter elkaar. Wel de muziekband bij me, dus de orkestband bij me, maar geen klapper had. Als we gewoon eens ergens een weekendje waren met de familie, weet je wel, dan moet ik ook zonder klapper en dan gaat het gewoon. Ja, maar je kent die liedjes toch? En de meeste ken ik wel, maar ik blijf wel aan het vernieuwen. Hè. Ik blijf aan het vernieuwen, ik heb continu nieuwe repertoire. Maar waar ben je bang voor dan? Blackout of zo, denk ik. Als dat ding er gewoon staat, vind ik het prima. Dan gebeurt er niks. Hoef je misschien nog niet te kijken. Kun je een beetje vergelijken met een spiekbriefje? Bijvoorbeeld. Op het moment dat je een spiekbrief schrijft, heb je hem niet meer nodig. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Dat geeft je een hoop en voor zolang als ik nog niet in een groot theater sta, staat dat klappertje nog mooi hoor. Groot theater, is dat een van je dromen nog? Absoluut nooit. Heb je wel dromen op het gebied van jouw zangcarrière? Nee, nooit gehad. Nee. Laag bij de grond blijven, gewoon lekker gezellig. Je bent blij met ieder optreden dat je mag doen? Ja, dat wel. Ja. Tegenwoordig wel. Wat is het hoogtepunt? In het verleden niet. Aan optredens? Het hoogtepunt is nog altijd het muzikaal totaal. Absoluut. En waarom is dat voor jou een hoogtepunt? Een groot publiek om daar iets voor te doen. En als je dan merkt dat het goed gaat, dan is het kicken, ja. Absoluut. Ja. Je bent ook een beetje een mysterieus man, vinden veel mensen. Hè? Dus ik wil het eigenlijk eens een beetje hebben over de geheimen van Ger Jansen. Een van die geheimen ben ik achtergekomen. Ja. Is dat jij een speciale band hebt met Duitsland? Ja. Wat is dat? Ja, wat is dat? Ik ben natuurlijk zeer regelmatig in Duitsland geweest en nog wel eens. Ik heb er op school gezeten ook, een fysicieopleiding deelwijs gedaan. Ook in Parijs en ook in Duitsland, in Düsseldorf. Ik heb me in Duitsland altijd goed gevoeld. Met Duitse mensen goed gevoeld. Ik heb verschillende Duitse vrienden ook. Wat is het verschil tussen Duitse mensen en Nederlandse mensen? Ze zijn wat statiger, ze zijn wat getrouwer aan hun cultuur en alles. En nou, dat trekt me wel. En ik denk van als ik zou geloven in reïncarnatie, er heeft me zo ooit iemand gezegd van, jij hebt een Duitse ziel in je. Dan valt alles eigenlijk op zijn plaats. Ik heb met de Duitse taal nooit geen moeite gehad. Ik heb me er altijd thuis gevoeld. Ja, ik weet niet. Er zou iets in kunnen zitten, ja. Wat kunnen wij leren van die Duitse mentaliteit? Ja, moet ik zeggen. Als je als artiest in Duitsland komt. Mijn vader heeft vroeger ook, heeft ook in de muziek gezeten. En die zei altijd, als je in Duitsland als artiest optreedt, is 10 keer dankbaarder publiek. Die zijn heel getrouw aan hun cultuur en de oude dingen eigenlijk. En dat zijn wij Nederlanders zijn wat nuchterder of wat nuchterder. Misschien iets een beetje oppervlakkiger, vind ik. Heb je lange relaties gehad in je leven, Ger, als we het toch over geheimen hebben? Lange relaties, nee. Nooit echt. Nee. En zeker nooit samengewoond.
Maar ik heb wel een aantal Ook bewust keer. voor gekozen om dat niet te doen? Of? Het had zich zo niet gegeven, zullen we maar zeggen in het Duits. Nee, ik denk nou zeker bewust, ja. Op dit moment zeker wel. En vroeger, ja. Nee, het is er niet van gekomen, want voor die tijd heb ik het gekapt, hè. De relatie die ik had, waar ik ook veel van gehouden heb van die vrouw. Het was een vrouw, verbaasd. Ja, en er is ook een zoon uit ontstaan, ja. Ja, ik wou je vragen, is er nog iets wat de mensen in Venray niet van je weten? Nou, Maar ik je denk hebt dat een op dit zoon. moment, ik heb een zoon, ja. 39. Zit op dit moment in Puerto Rico. Ik heb er helaas niet zoveel contact mee. Maar helaas, dat ligt ook bij mezelf eigenlijk. De deuren staan open, dus we kunnen ten alle tijden naar elkaar toe. Maar wederzijds bestaat de behoefte niet zo op dit moment. Maar dat kan nog komen, hè. Deuren staan open. Ger, de vorige uitzending zat Nout Jansen hier. En die heeft voor jou de zogenaamde doorgeefvraag. En ik stel voor dat we daar eventjes naar gaan kijken. Oké. Ja, Ger, een vraag van mijn kant aan jou. Ik weet dat je artiest bent, dat je op het podium staat. Dat fascineert mij altijd, mensen die met entertainment bezig zijn. En wat ik me afvraag, waar krijg je nou een kick van als je op dat podium staat? Een kick krijg ik als ik merk dat het goed gaat, dat het publiek lekker meedoet. Dat geeft mij een goed gevoel. En als ik zelf ook in de gaten heb van het klinkt allemaal lekker, daar krijg ik wel een kick van, ja. Daar ben ik artiest voor dan, hè, op dat moment. Ja, dat zegt men. Ja, ja. Ik kan er zelf een klein beetje over meepraten, maar daarvoor zitten we niet hier. Nee. Ja. Ger, hoe zie jij jezelf? Zie jij jezelf als party animal of als huismus? Ik denk een combinatie van beide. Veel mensen zien mij natuurlijk als party animal, want ik ga nog steeds, ondanks mijn oude leven, of mijn leeftijd, leeftijd dus, nog steeds graag uit. Ja. Wanneer ik opgetreden heb, ga ik graag nog een biertje pakken in Venray. Het liefst in Venray natuurlijk, want dan ken ik de meeste mensen. Ik ben eigenlijk nooit alleen. En dat is wel heel speciaal voor mij, hoor. Ik heb terdege toch wel een heel andere zijde, hoor. Heel Ja. serieus. De huismussenzijde. Absoluut, absoluut. En hoe ziet die eruit? Met de pantoffeltjes aan, met de peignoir, lekker voor de televisie op een zondagmiddag relaxen. De ene film naar de andere kijken. Met die slekkers erbij voel ik me helemaal happy. En je zei net al, je gaat nog geregeld uit, vooral in Ja. Venray. Ja, Denk je dat je hier ooit te oud voor wordt? daar zit ik wel eens aan te denken, ja. Beacht ik me wel eens. Maak mezelf nog niet belachelijk op een gegeven moment. Maar zolang ik de energie nog heb en een klein beetje er nog uitzie, gaan we gewoon uit. Dan maar naar iets andere kroegen, hè. Dan moet ik niet meer naar Bubbels gaan of niet meer naar de Koets. Hè, of de Rooierie, dan moet ik bijvoorbeeld ergens anders naartoe gaan. Misschien moeten we aan die tijd eens denken aan een kroeg voor wat ouderen. Ja, wie zal het Voor de zeggen? senioren. Ja, hè? precies. Het publiek vergrijst. Bijvoorbeeld. Ik ja, weet niet of jij gaat vergrijzen, dat zullen nou, we dat zien. zal wel niet. Daar heb ik heel veel middeltjes voor. Nou. Nou, laten we hopen dat we je nog lang in het Venrayse uitgaansleven zien. Ik dank je wel, Rolf. Ja, dankjewel. Ja, dames en heren, dankjewel voor het kijken naar deze uitzending van Onder Vier Ogen. Volgende maand zijn we terug met Patrick van den Broek. Tot dan, tot ziens.